Wij zijn hier ons wekelijks interview met Twan Smeets en Hans Larsson. En Twan, wie heb jij weer in huis gehaald vandaag? Ja, Hans, vandaag hebben we toch wel een prominente gast hier. Het is een singer-songwriter eigenlijk, en die ook in het dialect aan het schrijven is. En ik mag dus welkom heten Bertien van Oppen. Welkom Bertien. Dankjewel. Bertien is in het gezelschap van een goede kennis. Roger Gonnes. Roger, welkom ook in de studio. Roger heeft gezegd, hij wil liever niet het woord nemen, want hij heeft natuurlijk heel veel te vertellen, Roger. Misschien dat we het op een ander moment doen. Roger is ook actief in de volksscène en hij is de papa van Rudy Gonnissen, die we in de woensdagnamiddag hier op de radio als DJ kennen beluisteren. Ik dacht van 3 tot 6, dacht ik. Van 3 tot 6 volgens mij, ja. Dus die heeft dat programma van de computer overgenomen en geeft nu terug live dit jockey hier in de studio. Ja, luisteraars, allemaal welkom dat je erbij zit. Fijn dat je tijd neemt voor ons te luisteren. Want we hebben toch wel tijd en tangen te vertellen. Bertien, ik ben eigenlijk net over de Maas. Dat is ergens vandaan, hier vlak in de buurt. Hè? Ja, van Bergen aan de Maas. Daar ben ik opgegroeid. Ja. Het is eigenlijk met bekend met dat veerkende nog meekomen eigenlijk. Ja. Dat was de kortste weg misschien. Ja, als ik bij mijn ouders was, ik heb ondertussen al verschillende plaatsen in Limburg heb ik al gewoond. Dus, maar ik ben wel opgegroeid en geboren in Bergen aan de Maas. Dus Bergen aan de Maas, dat is die eigenlijk het toeshaven als kind, lagere school, kleuterklas waarschijnlijk, middelbaar waarschijnlijk niet. Nee, dat waren Geleen. En Geleen heb ze toch. Nou, wat heb ze toch gedaan in Geleen? Geleen, daar ben ik naar de MAVO gegaan en daarna naar de HAVO, maar ik ben toen ziek geworden, dus toen kwam ik thuis te zitten en toen heb ik muziek altijd gered, eigenlijk. Ik heb dus wel... Het was al vanaf 12, 13 jaar, dan ga je naar de middelbaar, denk ik, hè. Mm-hmm. Best met muziek eigenlijk al bezig, hè. Ja. En wat is dan eigenlijk die lievelingsinstrument? Gitaar. Gitaar, Je hebt eigenlijk al altijd gitaar gespeeld, ja. Eigenlijk, van jongs af aan, ja. En zingen dus dan ook natuurlijk, hè? Ja. Heb je ook misschien al eerder gedaan, dat ze al bij Kuurken hebt gezongen of zo? Ja, ik ben inderdaad begonnen in het kerkkeurke van Bergen aan de Maas, het jongerenkeurke wat voor toen hadden. Dus daar ben ik begonnen met zingen. En dat is een sopraan, want als ik tegen op pleitjeshuur, op liedjeshuur, dat is het vrij hoog stemmen op zijn, hè? Of, ja, volgens de zangdocent mezzo-sopraan. Ja, dat zit er tussen de alte en de sopranen eigenlijk. Ja. Dus, en dat is die comfortzone, zal ik zo zeggen. Dus hoe zullen je het beste in toesvult in die toonzetting. Ja. Maar zo aan die stem, als ze met me praat en zo, dan ga je ze toch eerder leger in die stembereik eigenlijk, hè? Ja, dat is heel gek. Het lijkt wel een soort gespleten persoonlijkheid was qua stem. Ja, nee, dat ook. Praten en zingen, verschillend. Ja. Maar dat moet ze in het leertimbre gezongen eigenlijk. Nou, dat zingt voor mij inderdaad niet prettig. Als ik een hogere toonhoogte zing, dan is dat voor mij makkelijker en zuiverder en ook prettiger. Dus gewoon, Ja, want als ik de liedjes beluisteren op het cd wat ze hebben uitgebracht, want daar gaan we het zelfs nog uitgebreider voor hebben, dan klinkt ze eigenlijk als een hele gevoelige, frele stem eigenlijk. Dus in een bepaalde toonhoogte. Dus dat is dan mezzo-sopraan, dat leunt dan sterk bij de sopranen aan natuurlijk. Ja. En dat je dus altijd al zelf teksten schrijven? Ja, ik ben eigenlijk met 18 jaar begonnen met mijn eerste liedjes te schrijven. Ja. En heb je altijd in het dialect geschreven? Nee, eerst in het Engels altijd. En omdat ik dan dacht van, dat is dan toch... Ja, gaat populairder. Dat kan zo'n groter taalgebied bestrijken eigenlijk. Hè? Maar aan de andere kant, nog dichter bij mezelf komt, denk ik, mijn dialect zingen is zoveel mooier. Want dat ligt gewoon dicht bij die hart. En ik merk ook dat het anderen dan meer raakt. Ja. Ik heb het al gemerkt dat ik in Maastricht op een bankje waar ik een eigen liedje aan zingen in het dialect. Dan zaten 2 manslui neven me op een bankje, een ander bankje neven me. En die bleven zitten luisteren. En ik dacht, zal wel Maastricht of zo zijn. Dan gaan mijn stongen op. Ja, merci beaucoup. Ik denk, die hebben toch de hele tijd geluisterd. Nou, dat is gewoon, het komt gewoon veel meer binnen, denk ik. Als je in een eigen taal was, die je echt met verbonden voelt. Dat is een andere manier van zingen dan als het Nederlands of het Engels. Ja, ik denk dat vulbaar is ook voor de toehoorder. Maar die teksten zijn eigenlijk
eigenlijk uit het leven gegrepen eigenlijk. Of dingen die ze zelf metmaakt. Zo schreef ze eigenlijk hoofdzakelijk over. Eigenlijk, als ze mijn leven wil weten, moet ze mijn liedjes luisteren. Maar we hebben wat liedjes klaarstaan. Dat hebben dus liedjes doorgestuurd gehad. En een van die liedjes, dat is Tussen de wolken. Hoe moet ik dat in zijn? Dus dat ze wolken dus langskomen en dat ze nog in zuizen, die wolken. Of wie moet ik dat bekijken, dat liedje, de inhoud? Dat liedje heb ik dus geschreven na aanleiding van het overlijden van mijn partner. Eigenlijk nog zijn overlijden. En dat zijn eigenlijk, wat heel veel lui hebben, gemeenschappelijk, als ze een geliefde verliest, dan hebben ze altijd stiekem gaat van die andere kant nog gaat te horen, zeg maar, of te zien. En zijn werken wat neer dwarrelt, of een vlinder die op de gids zitten, of een vogeltje die maar in de tuin komt, bijvoorbeeld. Ja, dat is eigenlijk heel alert naar tekens, en dan wil ze die tekens koppelen eigenlijk aan de partner, deze verloren best is een mis eigenlijk. Ja, en daar gaat eigenlijk de tekst over dat ik maar nodig wenken als ze op een wolk langs drieft, dat verlangen van, ik wat contact leggen zelf, maar je moet wachten tot er een teken komt, dat verken wat veel bestoed had. Of de regenboog. Dan is het regen, dan komt een regenboog. Oh, hij heeft de regenboog dan neergezet. Ja, dat is het teken. En daar hebben ze natuurlijk heel sterke gevoelens bij elke keer als ze dus met bezig zijn om dat te beschrijven, wat ze dan in die teksten zet. Dat komt toch van alle sterke gevoelens uit je lichaam dan. Hè? Ja, maar hoe sterker die emotie, wie beter het liedje vaker wordt. Dat is inderdaad waaltwensen, hoe moet je dat zeggen? Ja, hoe sterker die emotie, wie overtuigender natuurlijk dat ook binnenkomt, laat ik het zo zeggen. En de muziek, dat schreef ze ook zelf, de muziek schreef ik ook zelf, ja. Dus wie vat ze dat aan? Begint ze op een gitaar te toekelen of op de piano gaat te spelen? Of wie vult ze dat in, ook op dezelfde manier als ze de teksten schreef, ze nou gevuld toe? Of? Ja, meestal kreeg ik gewoon zo'n ingeving. Het komt zelfs voor dat ik druim over een liedje en ik opsta. En dat allemaal gewoon meestal inzingen op de telefoon en teksten opschrijven eventueel. Of als ik op wandelen ben. Ik heb ook wel eens de auto aan de kant gezet en dan denk ik zo, maar wacht, dit moet ik vasthouden. De parkeerplaats op en op de telefoon inzingen en dan toe zoet werken. Maar het zijn altijd ingevingen. Het is nooit dat ik gewoon zit van zo, ik wil een liedje schrijven. Dus midden in de nacht, als je gaat de binnen shoot en het kunt ze een nachtmerrie hebben gehad, maar daar zit je, blijft gaat hangen, want ze denkt, dat moet ik omtooien. Dan pakt ze die in een gsm en dan spreekt ze even in 2 woorden wat ze beleefd hebt. Nee, dat is nog zelfs heel anders. Ik blijf gewoon het liedje. Ik hoor hem in de druim een liedje. En ik sta dan op en ik zing het in op de telefoon. Dat is heel raar. Alsof ik dat gewoon wat voorgezongen, voorgespeeld. En het is alleen heel moeilijk, want soms hoor ik iets met een heel arrangement omheen. En is het trouwens dan met mijn piano of gitaar en mijn eentje. Ja, dat is dan een uitdaging. Ja. Dat is dan heel bijzonder eigenlijk, wie dat dan mogelijk is, vraag ik me af vaak. Wij gaan eens kijken, Hans. Ik hoop dat ik het juiste nummer klaar sta. Ik heb hier de titels niet bij mij, maar ik denk dat het dit is. Oh, dat is Alleen maar liefde. Ah, voilà, dan zal het in deze zijn. Ja, dat is hem. Ja. Kennst du mich vertat auf welke Stern, dass du verbliebst? Groß ich mache, nur ich wenke, als du bovenhoek langs driefst. Darum blieb ich altijd wenken, elke wolk mijn aandacht schenken. Als een werke door de hemel zweeft, dan denk ik, bist du dat aan die nacht daar beeft. Als een werke door de hemel zweeft, dan denk ik, bist du dat aan die nacht daar beeft.
cinta wel de regen vindt. Dan buig ik weg aan die andere zee, de regen boogjes. Loopt dan over alle kleuren door de donneman. En dan komt dan nog de zon weer vrij. Dan danst we tussen de wolken en dan zingt vliegen heen. En dan komt dan nog de zon weer vrij. Dan danst we tussen de wolken en dan zingt vliegen heen. Dat mij geen twege, geen twege, samen begin. Tussen de wolken bergen zo, nooit alleen. Loopt dan over alle kleuren, zodat vierde regen. En dan zunk er nog de merel weer. Dan vangen zich twee zielen en dat zegent veel. En dan zunk er nog de merel weer. Dan vangen zich twee zielen en dat zegent veel. Ja, Twan, tussen de wolken, er gebeurt daar van alles, hè. Ik weet niet of je dat weet, maar ik heb dat ook al horen zeggen. Tussen de wolken gebeurt heel veel. Ja, tussen de wolken. Dus weet je, er is een liedje van Reinhard May en die zegt over de wolken. Hè? En dan is er nog een liedje, boven de wolken. Boven de wolken. Moet de vrijheid oneindig zijn natuurlijk. Ik denk het. Maar tussen de wolken zal dat al beginnen, denk ik. Hè? Dus, ja, het begint eerst tussen de dekens en dan gaan we tussen de wolken. Ja, maar dat, jij zit met een verwarring, dus tussen de wol, wil ze zeggen. Ja, dat is waar. Maar ja, we zijn hier nog altijd samen in de studio met Bertien van Oppen en Roger Gonissen, die hebben hier ook bij ons zitten. En Bertien heeft dus meer het repertoire, zal ik zeggen, luistermuziek. Dat is eigenlijk zo'n beetje die dat daar eigenlijk. Ja. Dus heb ze daar echt zo voor gekozen voor dat te doen? Of, Ik denk dat het gewoon bij mijn type persoon past. Ja. Ik vind het leuk om naar metal te luisteren, maar ik kan het niet uitvoeren bijvoorbeeld. Nee. Dat type niet. Nee. Maar heb ze ook dus idolen eigenlijk, hoe ze naar opkijkt? Dat ze zei, dat vind ik nou echt een nummer van die artiest, dat zou gewoon nog wel een zoiets willen maken. Ja, Katie Millowell vind je bijvoorbeeld echt een hele fijne zangeres om er te luisteren. Ja, dit is ook, het wordt natuurlijk wel begeleid door een band, maar het is toch hele fijne muziek echt om naar te luisteren. En bijvoorbeeld hele mooie teksten, wat me is bijgebleven, bijvoorbeeld if all your dreams were on fire, which one would you save? Echt van die filosofische dingen, waar ze denken, inderdaad. Wat zou ze dan kiezen? Ja, zou ze dan kunnen kiezen eigenlijk, hè?
allemaal... Maar heb je ook in het zuiden, er zitten nog meerdere tekstschrijvers die loestermuziek schrijven. En heb je er ook mensen dat ze zeggen, kijk, dat vind ik ook wel leuk. Ja, als je kijkt naar G. Reinders bijvoorbeeld, met dat liedje Blaasmuziek, dat er echt sfeer van vreugde en zonnigs, dan leep bijvoorbeeld in dat tekst vertelt er dan eigenlijk dat er een panjelen is, en jij bent bij een pleintje uitkomt met een café, en zet zich dan neer, dan ruikt de sop trekken wat ze zonnigs vreugde altijd degen, en is er dan blaasmuziek. Net er ook uitgebracht met allemaal, inderdaad, met blaasmuzikanten, met vermoedende harmonie. En dat vind ik wel heel bijzonder, want dat stukje nostalgie wat er dan neerzet, want ik kan me allemaal herinneren dat de man vroeger de sop bij opstaan, vaak al zaterdag 's avonds. is goed getrokken. Goed getrokken. Ja, daar is ook een liedje van, hè. De soep is aangebrand. Dan heeft ze te lang opgestaan. Te weinig water. Te weinig dat water weg, hè. Dat is de sop te warm geworden natuurlijk, hè. Maar, dus dat zijn toch ook mensen die dus enorm in het Engels en collega's in het zuiden ook, die dus een fantastische teksten schrijven over gaat wat die alledaags is. Ja, dat is het mooiste eigenlijk, om gewoon inderdaad alledaagse dingen, dat raakt eigenlijk iedereen en wil iedereen zich in kind herkennen. Ja. Eigenlijk gewoon het leven aan zich, wat gebeurt, en dan de Christus zo'n ingeving en en dan schreef ze dat gewoon. Heb ze ook goed, zet ze een overweging op zo te zeggen van, kijk, ik heb toch een prachtige Engelstalige tekst of een Franstalige tekst, maar ik maak het niet uit, voor mij mag het een chanson zijn, die dus echt gaat beschrijft wat mij wel raakt. Ik ga dat uitbrengen, of ik ga dat omschrijven in het Limburgs, in het dialect. Dat ze zegt, daar wil ik eens aan werken. Heb ze ook goed zo'n momenten dat ze dat ding? Net heb ik eigenlijk nooit over nagedacht, maar op zich is het wel misschien wel heel erg leuk om eens een keer uit te proberen. Ja, dat is dan tussen die nog open ligt eigenlijk. Die moet nog verkend worden eigenlijk. Zo inderdaad wel kennen, ja. Franse chansons zijn mooi, maar ik heb altijd heel erg moeite gehad met de Franse grammatica. En dan is dat een oplossing. Ja, we zijn niet, hè. Dus, nee, iedereen is zo getalenteerd om vele talen goed meester te zijn natuurlijk. Wij behelpen ons hier regelmatig met Engels en een beetje Frans. Hè, dus, we hebben hier al Engelse interviews gedaan. Dus. Ja. Nou, dat loopt dan niet zo vlot natuurlijk, wie dat dit gesprek nu loopt. Maar wij komen er wel uit. Dus, maar de schreef niet alleen teksten met heel diepzinnige gevoelens. Hè. We hebben ook een liedje, dat heet je Dansen door de regen. Dus dat is eigenlijk het natuurgeweld met zich pakken en daar het beste van maken. Ja, zeker. Dicht vooral niet laten klein krijgen, maar gewoon door, dicht bij rapen en het beste ervan maken. Zelfs in de regen kan ze plezier maken. Ondanks de tegenslagen die ze misschien in de loop van de dagen van de week op schat. Dat ze zei, het regent, dat het schiet. Ja, ik ga dansen in de regen. De mensen zitten toch allemaal safe achter glas, binnen. Ik heb plaats genoeg en ik ga ervan genieten. Ja. Dat heb ze zo'n beetje proberen te beschrijven in het liedje Dansen door de regen. Als ik het goed voor heb. Ja. We gaan een liedje draaien, maar het gaat de komende dagen toch niet regenen. Dus het is even erop wachten dan. Hè. Ja. Ich stunk würdig onder de paraplu, maar ik voelde waar meer dan een regenbui. Du draaide zich om het levensweg, maar dat was voor dich alleen maar pech. Want ik dans door de regen, dans door de regen. Ik dans door de regenbuur, en op de straat zijn toch geen luur. Want ik dans door de regen, dans door de regen. Ik dans door de regenbuur, op de straat zijn toch geen luur. De straat waar nader, het wordt al vrij nacht. Ik wou nog dat ik wenken, maar er ging ze geen drinken.
me schon het in beleefd. Want ik dans door de regen. Ik dans door de regen. Ik dans door de regenbuur. Op de straat in toch geen nu. Want ik dans door de regen. Dans door de regen. Ik dans door de regenbuur. Op de straat in toch geen nu. Nimm mich fast an, vertel ich Wahres. Du warst auch nirgend in mein Sicht. Amina danste mit dir. Wir dansen door de regen. Dansen door de regen. Wir dansen door de regenbuur. Op de straat zijn toch geen nu. We dansen door de regen. We dansen door de regen. We dansen door de regenbuur. Op de straat zijn toch geen nu. We dansen door de regen. Door de regen. We dansen door de regenbuur. Op de straat zijn toch geen nu. Dansen door de regen, Twan, dan moet ik denk terug aan de jaren 50, 60, wanneer is dat geweest? I'm Singing in the Rain. Ja. I'm Singing in the Gene Rain. Kelly, En Gene ja. Kelly, en die dansten ook door de plassen, weet het nog? Ja. Dat was Singing in the rain. God, dat was hij. Ja. En dat was ook dansen in de regen eigenlijk, hè? dat Met is- een paraplu erbij. Ja, dat is fun hebben. Voilà. Ook al hebben de meeste mensen geen zin in regen, maar in regen kun je ook Plezier maken. plezier maken. Eigenlijk. Ja. Ja, want dat klopt volledig. Dus, maar ja, we zitten nog altijd hier in de studio met Bertien van Oppen. Komt van Berg aan de Maas. En hij heeft dus afgelopen periode toch wel een iets moeilijke periode gehad. Hè? Mhm. Dus afscheid moeten nemen van die partner eigenlijk. Ja, hè. ja. Dus en de aanleiding van dat liedje. Ja. Hebben ze een lied geschreven ter gelegenheid van het afscheid eigenlijk. Hè. Ja, dus ik heb het liedje Alleen maar leefde geschreven op de dag dat we te horen kregen dat er niet meer lang zou leven. En na zijn wunsch heb ik hij ook gezongen, dat liedje dan op zijn begrafenisceremonie. Afscheidviering, ja. Ja. Dus ja, dat is natuurlijk wel op zich heel bijzonder. Ik ga altijd de gitaar bij hem op de het 7 weken in het ziekenhuis gelegen, daarna nog 3 weken in de hospice. En ik heb altijd de gitaar op zijn kamer gehad, wie het dus heel slecht met hem ging en dat we wisten dat er ging overlijden. Stond door de gitaar en ik stond gewoon iedere dag voor hem en dan vond ik dat echt heel fijn ook. Ja, dat hebben ze hem eigenlijk, zijn laatste wens eigenlijk, hebben ze hem kunnen met muziek kunnen uitgeleiden, zal ik zeggen. Dus, Ja. En het is wel heel emotioneel om dan een tekst te schrijven over dat gevoel wat ze op dat moment of wat je samen beleeft. En Ja, ik moet zeggen, wie dat liedje schreef, alleen maar leefde. Het heeft lang geduurd eer je het kon zingen zonder helemaal emotioneel te raken. ja. Dat heeft echt een hele tijd geduurd eer dat dan lukte. Ik heb het ook een tijdje laten liggen, eigenlijk. En om het gewoon even te verwerken. Ja. En eigenlijk begin van het jaar heb ik dat pas weer opgepakt. Omdat het gewoon voor mij te zwaar was om te zingen eigenlijk. Ja. Maar dit liedje hebben ze met pianobegeleiding opgenomen eigenlijk. Is dat een bepaalde doel omdat ze het gedaan hebben? Ja, ik heb het eigenlijk ook geschreven op piano. Maar omdat er geen piano voorhanden was bij de ceremonie, heb ik het op gitaar gespeeld.
Maar mijn beleving met piano is eigenlijk dat het instrument heel mooi weergeeft eigenlijk wat ik zing op dat moment, de tekst. Zoals eigenlijk wordt er bezongen bijvoorbeeld de schoonste om de hoek, nee, het laatst gelezen boek bijvoorbeeld. Dat zijn eigenlijk die spullen die achterblijven in het lege hoes. Iets wat iedereen herkent, de partnerverliezen, komt een leeg hoes. En de piano tussen couplet en refrein, dat galmt nog als een soort echo van zijn aanwezigheid, maar hij is er niet meer. Maar die spullen zijn er wel nog een soort echo. En dat kan ze zo mooi uitbeelden met de piano, plus ook dat dynamiek wat erin ligt. Ja. Dat ze er die emotie nog veel beter in kan leggen. Ja, dat zijn heel sterke herinneringen die gekoppeld werden aan materiële toestanden, materiële dingen die er zijn eigenlijk. Ja, het huis waar ze samen hebben geleefd, de spullen van hem die er nog liggen, dat eigenlijk, waar ze dan tegenaan loopt, dus de toekomst, het is eigenlijk definitief voorbij en dat is eigenlijk iets wat ze niet kunnen bevatten. Nee. En dat wordt eigenlijk, terwijl ook de dubbele emotie ligt er ook in met lot los en lot gaan eigenlijk van, dan wil ze hem loslaten, omdat er dan uit zijn lijden is verlost. Maar aan de andere kant wil ze hem ook niet kwijt. Ja. En dat is ook zo'n spagaat waar ze dan in zit, wat ook iedereen metmaakt, denk ik, ten geliefde verlies. Dat het verlies, En dan het verlies verwerken natuurlijk, hè. Ja. En loslaten is rap gezegd, maar is niet rap gedaan natuurlijk. Nee. Dus dat is een heel proces. Of kent ze überhaupt al alles loslaten? Hè? Dat is natuurlijk ook moeilijk, hè. Ja, alles loslaten. Ja, dat leeft wel meer natuurlijk, maar dat zijn dingen wat natuurlijk de hele leven wel bijblijft natuurlijk. Ja. Maar dit liedje is eigenlijk aanleiding geweest om dit album wat ze nu op de gaat voorstellen binnenkort, hè, om dat volledig te schrijven. Dus het ene heeft met het ander te maken. Dus dat is eigenlijk gewoon doorgegangen met schrijven. Ja. Of wie moet ik dat zeggen? Het was ook een manier van verwerken. Eigenlijk allerlei dingen wat ze metmaken en dat rouwproces wat dan verwerkt wordt. Maar ook de mooie dingen. Dan kan ze ook van de kleine dingen meer genieten. Ja. En als ze nou op heel eind op schade, dan kan ze dan toch bijvoorbeeld gaan wandelen en dus dan de eerste bloempjes weer uitkomen en de vogeltjes fluiten. Ja. Dat zijn ook allemaal hele mooie dingen wat ze in muziek kunnen beschrijven eigenlijk. Wat dan heel waardevol zijn op bands. Ja. Gewoon die ganse kleine dingen. Maar we gaan dat liedje, wat aanleiding heeft gegeven tot dit album, dat gaan we toch eens beluisteren, Hans. Hebben we dat klaar liggen? Ja. Alleen maar leefden, hè? Los en laat gaan. Is het nu allemaal gedaan? Ik ben nog zo eerbiedig, maar ik mag nu niet denken aan mich. Du geest nou alleen mijn leefde bestaat, doch dit loslaten zoveel lijkt. Ik weet dat in zelf dit voor bestaan. En de weg des toekomst begon. Er is alleen mijn liefde. Alleen mijn liefde. Alleen mijn liefde. Ik kan niet zonder bestaan. Toch moet ik dich laten gaan. Laat los en laat gaan. Is het nu allemaal gedaan? Ik wil het gaan niet weten, maar toch zijn dit de feiten. Die schoon staan om de hoek, neven het laatst gelezen boek. Ja, zingen de karas en dan besef ik pas. Er is alleen mijn liefde. Alleen mijn liefde.
het los en laat gaan. Is het nu allemaal gedaan? Ik zit niet in de sterren en de maan. En de weg tegen moord begon. Gesprekken in de nacht. Vaak met een troon en een lach. Wanneer de vogel weer zingen, komen ze in liefde brengen. Er is alleen mijn liefde, alleen mijn liefde, alleen mijn liefde, die kan ik zonnig bestaan. Toch moet ik dich laten gaan. Alleen maar liefde, Twan. Zit je ook veel met de liefde bezig? Alleen maar liefde, ja. Dat is, Ja? ja, in dit geval, daar ben ik nog niet mee bezig, wat Bertien allemaal achter de rug heeft. Ja. Hè. Het is Dus de liefde die eigenlijk weg is, zal ik zeggen, maar die toch nog alleen de herinneringen van het achtergelaten. Hè. Maar ik zit nog met liefde die ik nog echt nog al dag beleef natuurlijk. Dat is natuurlijk een ander ding, maar het is dan ook nee, leven. het is Dus dat van mij, dat moet nog herinnering waren. En dat van Bertien, dat is al herinnering eigenlijk. Hè. Ja. Die dan stilletjes toch verwerkt moet worden in alle dingen die ze elke dag tegenkomen. Ze. Ja. Achter elke hoek of achter elke kant komen ze fysiek gaat tegen. Ja. Wat die herinnering kan oproepen natuurlijk. Ja, hè. ja. Ja. Dus, maar dit singeltje heeft eigenlijk aanleiding gegeven om een ganse album te maken. Ja. En de album, die gaat toch binnenkort voorgesteld worden, of wie moet ik dat zeggen? Ja, dat klopt. Ja, op 6 juni wordt het voorgesteld om 8 uur 's avonds in het Terpkerkske in Urmond. Ja, dus vlak na het geboortedorp eigenlijk. Ja. En dan zal ik ook die nummers van het album Alleen maar Leefde dus zingen en spelen, maar dan ook een en ander uitleggen over het ontstaan van het liedje. En ik heb inmiddels weer nieuwe liedjes geschreven, dus ik kan er nog aan toevoegen. Ja, Want het leven gaat toch ook weer en ook de mooie momenten wil ze daarin vangen. Dus eigenlijk is het album met 8 nummers geloof ik. Hè? Ja. Dus ze gaan ze alle 8 nummers gaan ze voorstellen met een duiding bij elk nummer, een verhaal bij elk nummer. Ja. En ze is best nog bezig met nieuwe dingen te schrijven om dat eigenlijk een volledige sessie van te maken. Dat ze toch wel kan zijn oor rondkrijgen. Ja, dat zal ook wel lukken dan, ja. En hebben ze nog gasten uitgenodigd eventueel voor nog het extra muziek te maken of zo? Want ik zie Roger al zitten, daar zou eventueel ook nog wel gaat kunnen inkleuren op zo'n hondje. Als voorprogramma misschien of zo. Ja, zou inderdaad heel goed kennen, maar ik heb inderdaad, daarna ben stilgestaan om nog anderen uit te nodigen, omdat ik dat eigenlijk puur meer op dat album heb gericht. En dat is vooral eromheen natuurlijk. Maar het Terpkerkske, dat is eigenlijk een heuvel, zal ik zeggen, waar een kerkske op staat. Of een grote, kleine kerk waarschijnlijk, of toch niet? Ja, dat is eigenlijk een heel knusse kerk, waar ze gewoon zonder eigenlijk versterker kan zingen. Dat is eigenlijk het schoonste. Dat is eigenlijk helemaal unplugged, zeg maar. Helemaal akoestisch zingen en spelen. Maar de kerk wordt niet meer echt dienst als kerkgebouw. Is meer een culturele ontmoetingsplaats. Ja, er werden exposities gehouden en ik kan ze ook inderdaad heel mooi concerten neerzetten vanwege de akoestiek natuurlijk. Komt dat heel mooi tot zijn recht, ja. Ja, en die luisterliedjes van dicht, die kennen door wel... komen door wel tot zijn recht. Fijn omkadering natuurlijk, als ze daar terecht kent. Dus de mensen kunnen daar gewoon vrij naartoe komen, of moeten ze reserveren? Nee, ze kunnen gewoon vrij binnenkomen, want ze mogen gewoon een vrije gave geven, puur. Van de huur van het kerkske meer eigenlijk niet. Ik wil het voor iedereen gewoon toegankelijk houden. En daarom zeg ik van, want ik wil dat gewoon ook graag met nu kunnen delen.
En dat is eigenlijk voor mij het belangrijkste. Ja, en er wordt nog bekendheid aan gegeven dus aan het optreden op Facebook of op zeker. dergelijke. Ja. Dus daar komt nog een mailing van of zo. We kunnen het misschien ook nog, als ze gaat doormails naar de radio, kunnen we het ook nog hier op de website laten zetten. Dus wie dat we nu het album er ook hebben opgezet. Ja, dat is heel fijn. Ja. Dat is voor de mensen die nu het loser zijn en die eventueel interesse hebben om 6 juni naar Bertien zijn voorstelling van zijn album te gaan. Dus om 8 uur in het Terpkerkje in Urmond. Kunt je daar altijd naartoe gaan. Je kunt nog op de website te staan. Dan kunnen ze nog eens nakijken als ze het vergeten zijn uit het programma. Ja. Maar wij gaan er alleszins vanuit dat de kerk vol zit. Ja. Dus er zult wel in de buurt ook wel veel genodigden hebben die daar naartoe willen komen waarschijnlijk. Ja. Dus, daar gaan we toch maar vanuit, ja. Dat het toch, maar eigenlijk, de hebben ze een cd gemaakt, die hebben ze volledig zelf opgenomen, begreep ik. Dus hebben ze eigen opnamestudio, of wie moet ik dat zeggen? Nee, ik heb me regelmatig in Maastricht en eigenlijk de repetitieruimtes die ze hebben gecreëerd in de kader van de bibliotheek, de muziekschool van Maastricht dan. Ja. Daar hebben ze lokalen gecreëerd waar bands kunnen repeteren. Eigenlijk dat ze dan, of ook nu met blaasinstrumenten of die opera zingen, die dan gewoon zich kunnen insleten. Dat is eigenlijk een geluidsdichte ruimte, zo wie in de studio. Ja. En die ruimte heb ik dan, ik heb een maand of 3 gewerkt aan dit album. En zo'n zoveel dagen ging ik toch gewoon een hele dag her. Ja. En dan kon ik in mijn eigen tempo aan het album werken. En dan nog met de gitaren natuurlijk. Maar daar stond dan ook een piano ter beschikking. Voor de pianostukken. En zo, en ik had versterkers, dus ik heb ook goed geprobeerd van wow, even kijken hoe mijn gitaar lekker op klinkt. Maar is dat ook opnameapparatuur? Of? Nee, dat heb ik zelf. Dat dus heb ik zelf metgenomen. Laptop en daar heb ze dan een softwarepakket op zitten, hoe ze dus geluidsopnames en met meerdere sporen kunnen ze opnemen. Volledig zelf alles gedaan. Ja, alle instrumenten, alles. Ja, geluidstechniek, de hele mik. Ja, ook, ja. En dat ze deken, dat kennen ze dan ook mensen die er naartoe komen, kennen dat zich toch aanschaffen natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja. Dus, maar wij gaan nog een liedje spelen of draaien. Dat ze zelf ook op sfeer gesteld om zeker te spelen. Dat is Kom ik dan holen. En dat geeft dan een link eigenlijk naar Roger. Die een nieuwe partner of die een nieuwe vriend, zal ik het zo zeggen. Op een hele bijzondere manier in mijn leven is gekomen. Net wie ik in het dieptepunt zat eigenlijk. Dat me heel erg slecht voelde, heb ik een beslissing genomen voor mezelf en zo. Dan ga ik het even weer oppakken en ik ga de stad in. En toen kwam ik Roger tegen en eigenlijk... Ja, na 7 jaar, want ik was 7 jaar geleden voor het eerst tegengekomen op een straatmuzikantenfestival. Ja. En eigenlijk toen is de vonk overgeslagen en toen, het een kwam het ander en uiteindelijk zijn we dus gaan samenwonen en aan het begin van het jaar dan getrouwd, omdat het voor mij eigenlijk gewoon prettiger voelde om die verbinding dan definitief te maken eigenlijk na alle ellende. En we zijn heel stilletjes getrouwd. Mijn ouders waren alleen getuigen. Dus gewoon dat ik met mijn ouders mooi, vond ik een mooie afronding eigenlijk van een hele ellendige periode. Ja. Dat zat ook met kost te maken. Daarom heb ik hun net genomen daarin. En kom ik dan aan, dat is eigenlijk een beetje gekscherend zo bedoeld naar de engelen zo. En zo, dat is een beetje een engelengeluid zo van, doog me dat niet meer aan, hè. De volgende keer kom je mij mee inschalen. En niet dat ik dan weer alleen achterblief. En dan ga je eigenlijk dat liedje. Dus met de knipoog naar Roger, kom ik dan holen. Ja. Wat ich mich bedank, lot mich nooit meer staan, met in mijn hart alleine droom.
leefde voor mijn leven, drijf mij hierheen. De liefde voor mijn leven, drijf mij hierheen. De liefde drijft dus voor de stare stond en daar voorbij de mond. En als we dan de eigen weg moeten begon, lief engelen, laat mich niet stom. Lief engelen, laat mich niet stom. Kom ik dan alle, zodat ik van de jaren zie het zie. Kom ik dan alle, de liefde voor mijn leven, drijft mij hierheen. De liefde voor mijn leven, drijft mij hierheen. Als mijn leven aan het einde komt, dan weet ik waar zijn hand vastneemt. De gaan voor de stare stond en daar voorbij de mond. En daar voorbij de mond. Dan zeg ik tegen mij in ik kom niet aan alle, zodat ik van die jongens ik kan zien. Ik kom niet aan alle, de liefde dat ik voel voor dich, drijft mij hierheen. De liefde dat ik voel voor dich, drijft mij hierheen. De liefde dat ik voel voor dich, drijft mij hierheen. De liefde dat ik voel voor dich, drijft mij hierheen. Kom ik dan halen, Twan? Mij komen ze niet halen. Jij moet volledig op je eigen gaan. En jij? Ja, maar ik moet ook zorgen dat ik thuis kom. Dus maar ze verwachten me wel. Dus, dat is ook al iets, hè? dus mag het niet te laat maken. En zondagmiddag is moederdag. Ja, ook nog. Dus, dan hebben we dus ook wat te doen, hè, zondagmiddag. Hè. Ja, we hebben zondagmiddag, maar daar gaan we het zelfs over Daar hebben. gaan we het zelfs nog over hebben. We hebben nog altijd Bertien van Openie bij ons in de studio zitten. Bertien, de tijd gaat snel. Ja. We zijn bekend rond. We gaan misschien toch nog heel even zeggen, dus dat ze die nieuwe cd gaat voorstellen in het kerkske, of in het Terpkerkske in Urmond. Dus daar kunnen de mensen altijd komen luisteren. Dat is dan 6 juni. Om 8 uur, zo begint het feest eigenlijk. Hè? Ja. Dus op die komen, want de kerk zal hartstikke vol zitten, denk ik. Hè? Ja. En wij gaan toch nog een liedje draaien. We gaan zo dadelijk nog een liedje draaien, maar een tuin vol bloemen, hè? Ja, tuin vol bloemen. Ja. Eigenlijk gaat het een beetje over de tuin van de eeuwigheid, als ik het goed begreep. Hè? Ja, ik heb dat liedje ook geschreven met mijn partner, de stervende waar. En op zijn verzoek heb ik dat ook gezongen. Dus samen met Alleen maar Leefde dan op de uitvaart van hem. En wie ik dat eigenlijk in de hospice altijd voor hem zong, dan weet ik dat er nog te luisteren met de ogen toe. En de eerste keer als ze goed gezongen worden, zag er mooi. En dan dikker de ogen weer toe. En dan slepen we weer verder. Maar ik zong eigenlijk iedere dag aan zijn bed. Dus, dat gaan we zelfs nog beluisteren. We bedanken dich, Bertien, dat ze hier bent geweest. Dat ze open hebt gestangen, dat we die verhalen we mogen delen. Nee, vandaag over die songs die ze geschreven hebben. Ja. Wie ze ertoe komt om die songs te schrijven, dat we dat verhaal allemaal in het gehuurd hebben. Ja. Dat we scherp kunnen luisteren naar die belevenissen. Ja. We vinden het natuurlijk ook fijn dat Roger is geweest. Roger, super dat ze erbij is geweest, dat we kennis hebben kunnen maken. En wij zijn zo zondag terug met onze zondagmatinee live met Julke
en Andy van Renen. Ja. Vanaf 14 uur zijn de mensen welkom hier aan de studio's van Radio Monza. En volgende week vrijdag hebben we dus ook weer een prachtig interview. We krijgen dan een vereniging van Tungelrooy en omstreken, die dus een groot spektakel gaan opzetten. Het heet Bloed, Wraak en Liefde. En Emiel Beunen, die komt dan uitleg geven en vertellen wat er allemaal te gebeuren staat en wie ze eigenlijk het beste dat verhaal kent met beleven. Het is een muzikaal verhaal wat gepresenteerd heeft werden. En Tines, daar komt nog heel even langs. En Tines komt ook nog even af. Wij gaan eruit nog met dit prachtige liedje Tuin vol bloemen. Toch weet je waar je moest gaan, waar je moest gaan. Nou, wo alleen maar engelen leven, verbleven de bloemen water geven, zodat ze blijven bloeien. En onze liefde blijft groeien, blijft groeien, blijft groeien. Onze liefde blijft groeien, blijft groeien. In de hemel vol kleuren, gaat het toch gebeuren. Het mag tussen de sterren strolen, terwijl weer die liefde holen, uit die verrolen, schone verrolen. Gewoon weer die liefde holen, schone verrolen. In de tuin vol bloemen is alles volkomen, wetend als du bestehst, en schone Sporen achterlässt, was du geist, was du geist. Schone Sporen achterlässt, was du geist. Ooit kom ik in de tuin vol bloemen, zijn veel volkomen. Samen wiegen